een buitenwagen zoals opmars maken voor de dames van Dansstudio Rick Schmid. De microfoon. Dat is zo dadelijk, ja, dat geeft het hier dan. Dus hou leuk muziek bij hem aan. Heb je toch een gekregen? Wat wil ik zeggen? Ik zou zeggen, heb je een microfoon nodig? Nee, we hebben wel de kinderen nodig. We hadden kinderen toch? Ja. Nou, dan kom even achter die bankjes goed weer. En ik wou even een podium maken, want ik denk echt dat we geen passen met z'n allen. Denk je wel? Ja, vooruit dan maar. Ja, ga dan. Ga je zo in het bed? Ga maar lekker naar beneden. Zo, en dan mogen alle kinderen zich even hier verzamelen. Allemaal. Yes, sorry. Ja, dat is fijn, hè. Zullen we een beetje kijken of we die even iets naar achter kunnen schuiven? Ja, dat wel. Ja, kijk, dat was. Hey, ik heb net gezien dat ik super goed gedanst heb. Maar we gaan echt toch nog een klein beetje opwarmen. Die best wel klaar is. Ja, ik denk wel. Dan gaan we hier op de grond even wat ruimte maken. Heb je wel eens Memory gespeeld? Ja. En wie werkt dat? Mijn zus is op het podium. Oh, is je kleine zusje op het podium. Dat is niet erg. Wie weet hoe Memory werkt? Bijvoorbeeld dan ben je met iemand samen en dan heb je allemaal mensen en dan moet je kijken wie er bij elkaar hoort. Wie er bij elkaar hoort. Ja, dat gaan we even ook doen, maar dan met dansjes en liedjes. Genevieve, we hebben 2 groepen maken. Eén groep aan die kant en één groep aan die kant. Ja, gaat dat lukken? Split zich even een beetje op. Ja, even kijken. En dan mag Kaya even alle blaadjes op de grond leggen. Mag ik even naar de weer? Oh nee, dat weet ik niet. Nee. Heb je wel de microfoon nodig? En dan gaan we eens even kijken. Dit mag sta ik natuurlijk als allereerste. Als je er doorheen kunt, dan. Ja. En aan deze kant, Rietje. Mag zich daar weer tegenover Dien. En dan gaan we eens even kijken welk dansje er veel met z'n allen gaan doen. Dien, wil je beginnen? Ja, daar gaan we beginnen. Dat is het dansje links-rechts. En dan moet er wel nog een overrijden, anders kun je beginnen met me. Nee, dat wordt niet. Heb je gewoon opgelet? Ja? Oké, volgende. Wat een leuk. Dat is springen onder de duim, gewoon opgelet. Oh, en de stop. Nee, dat is niet hetzelfde. Vin. Nee, nog steeds niet hetzelfde. Dan mag Evie aan de andere kant. Oh, nog steeds niet hetzelfde, maar als je goed hebt opgelet. Ik weet niet of je dat hebt. Meeste adjudant. Van Vin natuurlijk. Oeh, stop even weer. En links, rechts. Nee, niet hetzelfde. Ja. Ik geur hier aan deze kant nog gaat. Daar gaan we, hè. Ja, links, rechts. En links, rechts. Goed gedaan. Oké, dat betekent dat het eerste nummer wat we met z'n allen gaan dansen is links, rechts. Oké, steek eens even de linkerhand op. Linkerhand. En de rechterhand. Yes, oké, we staan nog steeds in 2 groepen. En dan gaan we een rit volgen of de muziek aanbouwt. En dan gaan we zo meteen allemaal naar links. En dan gaan we hier naar beneden, hè? Ja, goed
zo. Ik klap weer niet was, hè? Oké, ik tik die tenen eens even aan. En de andere kant. Ja. Oké, dan gaan we even redden. Dit gaat lopen. Naar links. En naar rechts. Nou, ik ga naar links. En naar rechts. En we gaan springen. Oké, we gaan nog sneller. Ja, dat is ook een goed afmaken, hè? Naar links. En naar rechts. Naar links. Kloppen in je rechter nog. Hey, dan wordt het nummer 1, hè. Goed gedaan, een applaus voor zichzelf. Wauw. Zeg, zullen we er nog een indraaien? Ja, wij willen hier gerne een indraaien. Ik weet de naam niet, maar wat. Mila. Die heeft goed opgelet. Oeh, dat is Proost en Jaap Magaas. Ja, ja. Aan deze kant. Wat zeg je? Ja. En dan denk ik, goed. Oei, nu heb je zelf al de kansen genomen, hè. Wat dat betekent dat het volgende liedje nu alweer gaat beginnen. Let op, ik zal hem even uitleggen en ik heb er nog een beetje goed rusten. Handjes in de lucht. En handjes in de zee. Draaien met dat putje. Weet je wat dat is? Oh ja, kijk eens aan. En springen stap op zee. Dan draait ze met die arm. En dan zijn ze Proost en Jaap Magaas. En dan denkt ze, nou dat is zo gaat een eindje best zo. Op. Oké, gaat dat lukken? Ja? Dan mag de muziek aan. Oké, daar komen we. We gaan even beginnen met lopen. Even de groep rusten, hè. Oké, klap dan even in die eind. Oké, ken je nog met die geuren? Een beetje moeilijker. Oh, wauw, hier zo. Ja, ja. Oké, we gaan langzaam naar beneden. Daar gaan we. Lekker nog. Eentje erop, eentje te zien. Oké, we gaan omhoog.
En we gaan nog één keer doen, want we hebben nog het leuks in gedachten met u. Die daar is heel de tijd al blijvend wezen. Ga je hoor. Stop. Oei, ja. Ik heb dan zo hel dat ze gewoon alle kanten op had. Dat is jammer, hè? Hij steekt ze niet gewoon. En ik ga naar de andere kant. Die naar binnen. Let op, het is de laatste dans, hè? Oh ja. Stop. Wat zou dat nu kunnen betekenen? Stop voor de kop. Stop voor de kop. Dat waren niet aan de goede geweest, maar we waren eigenlijk niet in gedachten. Stop voor de kop. Ja. Misschien het richt daar ook, want dat past er gewoon een beetje aan. Ik dacht eigenlijk bedoelde stopdans. En dat is, datgene volgt, als de muziek aan is, dan gaan we dansen. Maar als er stopt, dan mogen we ook niet op de weg. Helemaal niet. Dan willen we niet bevroren eten. Ja, dan ga ik eens kijken waar dat jouw woorden is. Zit je maar klaar voor? Ja? Wat is dat? Dan moet je stilstaan. Ja, dat klopt. Oké, dan geeft de muziek aan en dan gaan we kijken of we de stopdans ook goed. Oh ja, hoe moet je fixen? Dit is gewoon super snel. Oké, dan maak ik je meteen moeilijk. Nee, dat is misschien niet handig. Ik wilde zeggen, als de muziek stopt, gaat er op een boek liggen, maar dat is voor sommigen niet zo heel handig. Oké, als de muziek stopt, dan doen we één been in de lucht. Ja, dat ken ik niet. Heb je toch wel bij die dansmuziekjes opgelet, of niet? Ja, dat is toch in de lucht? Ja, oké, dan ga ik de muziek weer, hè. Zo, dat was snel. Oh, daar ben je nog. Oeh. Ja, ik heb nog meer met gezin, dat is heel leuk. Wat kunnen we nog doen als de muziek stopt? Handen in de lucht. Ja, maar dat kent iedereen in de zaal ook, hè. Dan gaan we misschien op die ook mee doen. Dan gaan we weer, hè. Oh, ik zie een paar handjes van achter in de zaal niet in de log. Dan zijn die allemaal aard, hè. Allemaal aard. Oei. Oh, kom maar op die grond, ik is het Dien. Zo. Dien, de laatste mag stik bepalen. Wat gaan we doen als de muziek stopt? Geen idee, oké, dan ga ik je zeggen. Oh, dit was het? Nee? Oké. Als de muziek stopt dadelijk, dan ga je ze met die neus en je gezicht richting het podium. Ja, dus dan draaien we ons allemaal in. Ja? Oké, dan gaan we. Ik ga er helemaal niet op, weet je wat dat doen? En geef dat jou voor, dan gaan we weer. Goed terug. Ja, oh, dat ging allemaal hoog. Zo, het wordt spannend. Ja. Oké, nee, wat we heel graag met ik willen doen, is even een dansje aanleren. En dat is heel gemakkelijk. Heb je een beetje spierballen? Oh, ik zie er wel een aantal die zijn gisteren ook aanwezig geweest. Ja. Die spierballen die gingen op zie, hè, zo. En dan gaan we even van links naar rechts bewegen. Ja, kijken of de zaal ook nog steeds gaat. Net voor ons aan, doe maken we net. Als we daar gehad hebben, dan gaan we even naar voren.
Het is geen boksen, denk eraan hè. En omhoog. Ja, goed zo. Dan zeggen ze in de muziek. Boem. En dan wil je het dadelijk van u horen. En na de boem klapt ze 4 keer in die hang. En dan springt ze zo hoog als ze kent. Ja, ja. Oké, we doen het nog een keer hè. Hij nog zien? 4, 6, 7, 8. Ja, en hij gaat er weer omhoog. En dan komt de boem en klap. En springen. Oké, wacht. Voordat de muziek aankijkt, hè. Wat waren we wel links? Lekker op. En rechts. Ja, en als je nu links in de achterhoed kijkt, je ziet dat het al doet. Links in de achterhoed. Oh, ja. En rechts in de achterhoed. Oké, volgens mij gaat het helemaal goed komen, toch? Oké, Rick mag de muziek aan. Oké, we gaan naar links. Vrijdagavond, En dan zijn we rechts. lang kapot, de bier is weg. Naar links. De ganse weg weer door de En jacht. rechts. Geen bug, dat is Oké, wel links in de achterhoed. Voel de boxtest nog net terug. En rechts. Wat niet de game, wees er op jou. Wat? Nou voel ik dat, maar echt heel even. Weinig zin. Oké, dan komen die speelballen, hè? Ik gooi niet gewoon, ik blijf niet lang. Ben zo weg. Nog één dan, hè? Oké. Goed Het ging van af, naar beneden, naar boven. Ik ben gek, als goed doet me En schoon. de hij naar voren. Het ging van lief, naar lachen, naar lauw. Dus met z'n vier, En ik heb de voet. Springen. En klap. En springen. Oh, dan komt de ene helemaal weer. Op mijn weg, lijfelsje. Naar rechts. 15 jaar, daar was de mug. Links. Ik moest erheen, dat zijn die vrouw dus. Wat een glorie. Oké, we gaan naar voren. Maar hier nog toch, En achter. tegen. Borst en kiers en nog meer Naar bier. voren. Het is niet nog. Dan voren we achterhoed zelfs. Tegen. Met de wat, ik blijf hier. Ja, maar ik moet geen microfoon meer hebben. Ik blijf niet lang. Dat was een voetbal. Super weg. Oké. Oké, gaan we. Nog hier dan. Het ging van braaf naar beneden, naar boven. Ik ben gek, jouw snoep op me shoppen. Naar voren. Het ging van lief, naar lachen, naar lallen. Ik wil de voet van terug horen. Elk met z'n allen. Springen. En op. Oké, we gaan even opkussen, hè. We gaan naar beneden. Op een dinsdagmiddag. Stieve kneuk. Ja, helemaal naar beneden. Ja, die niet zo zakken. Schieten. De vaste morgen zitten. Oké, Maar in Zit er nog af, wil ik één keer. ik Ja. dus. Ik mocht gewoon. Dus ga ik nog hier even kijken. Oké, dan gaan we, hè. Mooi hoe het heb gedaan. En? Ik hoor niet gaan. Ik blijf niet lang. Ben zo weg. Oké. Oké. Nog hier dan. Kutten. Het ging van braaf naar beneden, naar boven. Ik ben gek, jouw stoel. Ja, dat nog zo goed, hè. Het ging van lief, naar lachen, naar lallen. Het met z'n En de boem. met Kutten. z'n allen. Springen. En kloppen. Spring. En applaus voor jezelf. Wauw, goed gedaan, Rick. Dames, wacht even. Want ik heb vernomen dat dit zo het laatste nummer zou zijn. Maar, dat hoeft zich niet. Dan voor Wat wisselen. is er nu? Nee. Ik heb zo'n best weg. Dan wisselen de rollen eigenlijk ook wel eens op. Dan gaan veel naar beneden. En die kinderen En dingen op wel. het podium. En weet ze nog niet zo'n nummer voorbij. Want ik dacht nu, als we ze nu wel doorlaten, maar samen met al die oude erachter wordt eigenlijk allemaal een beetje stilstaan en eigenlijk niet zoveel doen. Toch ken je, draai eens om, zeg eens dat die oude man er een vrouw die ook eens gaat doen. En dan nog even allemaal van links naar rechts en goed mee. Je hebt het nog eigenlijk van links naar rechts. Links, rechts. Dus
ze. Neem ze maar bij de hand. Zie je wat ze met doen. Daar ook op links, zie die dames op links. Ik kan ook. Die lange op rechts. Op links, denk ik. Wat blijft? Ik aan de linkerkant doen ze met de achter. Dat de achter is wel een beetje ook tegen. Hè? Die van de krok leggen zelf voor, die staan maar gaat niks te doen. Zet maar allemaal op een speeltje door. Hè? Toch? Vind ik wel. En dan doen we nog één keer van links naar rechts en dan wil ik die ganse zaal eigenlijk van links naar rechts gaan. Eigenlijk dat die moeren er binnen moet geduwd werden. Zo goed. Die staan er net van voor aan de rechterkant. Zie je al, ja. Maar Mies zit ook met, hè? Toch, Misha? Misha, ja, dan moest gaan zingen. Die pakt hij de pap vast. Rick, heb ze een kort staan? Ik zie dat niet, die lacht. En zo verder ook weer doen. Ja, toch? Ja. Wow. Oké, dan gaan we weer, hè? Een groot applaus voor al die kinderen die hebben weggedaan. Wacht, kom nog heel even naar boven. En Dien, dit is de allerlaatste les, dat mogen we delen. Oh, dat mag best gaan halen. Oh. Want drink je gewoon maar gaan een slukje, ik ga maar niet even wachten. Dit wordt de allerlaatste. Dus is warm? Hebben ze het warm, jong? Het is wel fijn dat de volgende zeg maar de pak aan moet hebben. Het is er al goed voor je gezet. Hey, lekker veel verwerkt, ja precies. Nou, dan mag ze een van de twee dames moet kiezen. Verder, goed. Dames, goed gedaan. Ik denk dat je ook wel toezit aan het rangste. Toch? Volgens mij kent de Bab daar zeker wel voor zorgen. Super bedankt. De dames van Dansstudio Rick Schmid. Keer maar even achter de buurtjes gaan zitten. Zie je niet? Anders wel.